De eerste peel wat slaan terug deputaire Janne Wietske de Vries. Op dit plak moet aanst het multifunctionele zielcentrum komen. Een hele vooruitgang voor zielvereniging Frisia. Het is voor ons belangrijk omdat, als ik al neemde, Frisia, dat is een van de grote verenigingen hier met een protestalanteerde zielers. Die krijgen nu al jaren en jaren trainingen, maar altijd gewoon van de kade oud. Dus er is nooit een goede voorziening daarvoor. En sanitair is daar echt wel belangrijk bij en ook wel instructielokalen. De zielsport in Grauw zal maar het centrum verder professionaliseerd worden. En de hoop is dat er dan aanst meer kampioenen, als Marit Bouwmeester van de Pikmark komen. Het is de bedoeling om de zielerij voor elk toegankelijk te maken. Maar de eerste pil van het centrum is ook een nieuwe commissie in het leven roepen. De commissie Alles is Mogelijk. Speciaal voor mensen met een behandeling. Wij hebben als doel sowieso als Frisia in zijn algemeenheid om iedereen zielen te letten. Dat is begonnen ooit met wedstrijdzielen, daarna is het met skipjeszielen begonnen. En jeugdzielen, jeugdtrainingen, et cetera. En wij willen ook graag de start maken om mensen met een behandeling maar om die het mogelijk te maken om te zielen. Het centrum komt er om het gouden handen in inslijn had. Net alleen de zielvereniging Frisia zit erachter. Het wordt extiepen terug de ondernemers, dorpsbelang en de scootjevereniging. Voor de bouw uit aanzet moet er nog wel wat geld garren worden en ook de vergunning is nog net roen.